een aantal interessante teksten bekeken. Namelijk dat soms 3 soorten in 1 klap genoemd worden. Dus dat je Jaïn hebt, Tiros. En dat ze zeggen, het neemt het hart weg. Hebben we bekeken, een paar moeilijke versen. We hebben ook gekeken naar Nazarites, dus Nazarieten. Dat die mensen die een gelofte hadden afgelegd, dat ze niet alleen geen wijn, geen sterke drank dronken, maar ze mochten ook niks van de wijnstok gebruiken. Geen druiven, geen druivensap, geen velletje, geen pitjes, helemaal niets. Ja? En dat was gewoon iets wat ze deden uit vrije wil. Het waren vaak kinderen die een speciale taak hadden, zoals we hebben gezien bij Simson. Ja, hij was geroepen voor een bijzondere taak. We zien het bij Johannes de Doper. Hij was geroepen voor een speciale taak. Maar je ziet ook in de Bijbel dat sommige mensen het alleen waren voor een bepaalde periode. Ze wijden zich aan God voor een bepaalde periode en daarna liep dat af. Zo zie je bijvoorbeeld in het Nieuwe Testament, zien we een voorbeeld van Paulus, die uiteindelijk met 4 mensen de tempel binnengaat, die zo'n gelofte hadden afgelegd en die daar dus die periode beëindigden door offers te brengen in de tempel. En dan werd hun haar ook geschoren en dan werd dat in het vuur gedaan, hebben we vorige keer geleerd. Ik heb een vraag over die geschoren. Ik heb begrepen dat was niet, bijvoorbeeld de mensen die in de tempel werkten, die mogen geen haren scheren. Nou, dit ging niet om de priesters, maar dit ging om mensen die de Nazarieten gelofte hadden afgelegd. En zolang zij onder die gelofte stonden, mocht er geen scheermes op hun hoofd komen. Daarom zie je dat Simson mocht zijn haar niet laten scheren. Op het moment dat dat zou gebeuren, had hij de belofte met God gebroken. En daarom zie je dat het zo belangrijk was dat op het moment dat deze vrouw zijn haar eraf schoor, dat hij die belofte, die voorwaarden daarvan bekend maakte aan een goddeloze vrouw, dat je ziet dat de Heilige Geest wijkt van hem. God die laat daarmee zien, je hebt de belofte gebroken. En dus in principe groeide hun haar lang, maar liep die periode af. Dan als teken daarvan werd dat haar afgeschoren en werd in het offer verbrand. Dus dat is wat we geleerd hadden over de Nazarieten vorige keer. Ik wil nu eerst beginnen met een woord van gebed tot als we verder gaan in het tweede deel van onze studie. Ja? Vader in de hemel, Heer, wij danken u voor deze morgen. We danken u dat wij verder uw woord mogen bestuderen wat betreft dit thema over wijn. Heer, wilt u met uw Heilige Geest in ons midden zijn? Wilt u ons inzicht schenken en deze studie leiden? Dat bidden we in Jezus' naam. Amen. Amen. Even een vraagje. Vinden jullie het warm? Want misschien moeten we anders nog iets openzetten. Nee, het is koud. Vinden jullie het koud? Oké, goed. Het is maar een vraagje. Oké, vanmorgen gaan we eerst verder en dan gaan we eens kijken naar een aantal versen wat de Bijbel zegt over de verkeerde soort wijn. En laten we eens kijken naar de uitwerking die dat heeft. Nou, een heel bekend vers is Spreuken 20, vers 1. Waar ben je in de les? Oh, dat staat er wel in hoor, zuster Jennifer, maar ik werk niet helemaal op volgorde, dus. Spreuken 20, vers 1. Iemand die het wil voorlezen? Kan je nog herhalen? De Spreuken 20, vers 1. Spreuken 20, vers 1. Hè? Ja? Ja, wil iemand het lezen?
Dat mag in iedere taal dus. One is a mocker, a strong drink is raging, and whosoever is deceived thereby is not wise. Ja, ik weet niet of iemand nog een andere vertaling heeft hier. Mag ik lezen? Ja? De wijn is een spotter, de sterke drank is woelachtig. Al wie daarin dwaalt, zal niet wijs zijn. Ja, dat is interessant. Is ook weer een andere vertaling. In ieder geval, wat er staat, wat het betekent, een wijn is een spotter. Als je kijkt naar dat woord daar, dat betekent, daardoor gaat iemand arrogant kletsen. En dat zie je ook vaak, want mensen die een slokje te veel op hebben, die gaan echt heel erg sterk overdrijven. En er staat, ze zijn een onruststoker. Nou, dat woord daar betekent dat ze worden luidruchtig. Ze worden onrustig. Dat is eigenlijk wat er staat. En dat zie je ook vaak, want als je goed kijkt, ik weet nog goed dat wij een keer op een schip waren naar, ik weet niet meer, Scandinavië of Engeland. En dan heb je ook altijd van die bars op zo'n schip zitten. En ik weet nog goed, eerst dan was er een familie en nog een familie. En dat ging er eigenlijk heel gemoedelijk aan toe. Maar op een gegeven moment, toen begonnen ze te drinken. En op een gegeven moment, nou, het ging steeds van kwaad tot erger. Totdat er op een gegeven moment, en jij dit en jij dat. En ze pakte al vuisten en de ander wilde een stoel pakken om te gooien, weet je wel. Je zag het gewoon in één keer, je zag het oplopen. Nou, en dit is een hele realistische beschrijving die de Bijbel geeft als je de verkeerde soort wijn drinkt. Nog een ander vers wat heel bekend is, ook in de Spreuken. Spreuken 23. Vers 19 en 20. Wie wil dat lezen? Iedereen mag in zijn eigen taal lezen, dus dat maakt niet uit. Spreuken 23, vers 19 en 20. Jij, mijn zoon, luister en word wijs. Richt je hart op de weg van de Heer. Verkeer niet met hen die zich drinken aan wijn, of onder hen die zich te buiten gaan aan vlees. Inderdaad. En dan mag je nog even vers 21 erbij lezen. Want een dronkaard en wie zich te buiten gaat, zullen arm worden. En een roes doet verscheurde kleren dragen. Ja, dus nou interessant is, als je even vergelijkt de vorige tekst die we hebben gelezen en deze, dan zie je één overeenkomst. En de overeenkomst is het woordje wijs. Namelijk, degene die zich laten misleiden door wijn, zijn niet wijs. En hier staat, zegt hij weer, mijn zoon wordt wijs. Het woord wijs zie je verschillende keren. En dan zegt hij eigenlijk, je moet niet omgaan met diegenen die wijn drinken, want wat gaat er dan gebeuren? Wat gaat er gebeuren als we ons overgeven aan wijn? Als we omgaan met diegenen die allemaal wijn drinken, wat gaat er dan gebeuren? Ja. Dan worden we dronken en wat gaat er nog meer gebeuren volgens deze teksten? Doe je onwijze dingen. Je gaat onwijze dingen doen, maar er wordt iets heel specifieks. Klopt, maar wat stond er nog? Wat stond er? Je gaat gekke dingen praten, maar er staat hier ook, roes doet verscheurde kleren dragen. Met andere woorden, je wordt arm. Ja, Waarom word je arm? Je geld gaat naar die alcohol. Je gaat geld brengen naar de alcohol. Nou, let op. Als iemand naar de bar gaat, ja, iemand gaat naar de bar, dan heeft hij hier een glas en dan zegt hij tegen die persoon, volgooien. Vervolgens gaat diezelfde persoon naar het tankstation en dan zegt hij, volgooien. Maar in het laatste plaatje zie je een groot gat en je ziet een andere man ernaast staan.
En in dat gat zit een kist. En die andere man zegt, volgooien. Zand erop gooien. Want die man die drinkt is al onder de grond. Oh ja, oh ja. Maar, Is 3 keer volgooien. wat was je vraag? Dus het ging over armoede. Dus die mens, de persoon die alcohol drinkt, wordt arm. Want het is verslavend. Die persoon gaat iedere keer weer. Dus daarom zeg ik, je hebt soms ik heb die plaatjes bij mij in mijn kamer hangen. 3 keer volgooien. Volgooien mijn glas, volgooien mijn auto met benzine en een ander die zegt volgooien het graf. Want dat is wat er gebeurt. Die auto bedoel je dat die gaat rijden naar die... Nou, die auto zegt hij volgooien met benzine, zegt die man nog, want hij leeft nog. Dus hij zegt eerst volgooien mijn glas met alcohol, daarna volgooien mijn auto met benzine. En later zegt iemand anders volgooien dit gat, want hij ligt al in de kist. Ja, je blijft maar gewoon gooien. Blijf volgooien. Ja? Het is een visueel, ik heb het visueel in plaatjes bij mij thuis. Maar om mensen aan het denken te zetten wat alcohol eigenlijk doet. Ja, en dit is wat hij zegt, je wordt armer van. Uiteindelijk heb je geen geld om kleren te kopen en je draagt lompen. Maar de tekst zegt ook voor mensen die niet drinken. Als ik het letterlijk lees. Want? Het staat gewoon be not. Dus het is een waarschuwing voor iemand die niet... Het is een waarschuwing dat ze dat niet moeten doen. En ook niet met hun En niet omgaan. moeten omgaan. Ja, Ja. omdat je kan beïnvloed worden. Ja, en wat gebeurt er dan? Daar ga je ook mee. En dan ga je arm worden, want dan ga je lompen dragen. Dat is eigenlijk wat de Bijbel zegt. Het hoeft ook niet alleen in de casus te zijn dat je mee gaat drinken. Het is het mee in het probleem stappen. Klopt. Als mijn man bijvoorbeeld dronk, iemand is die veel alcohol drinkt, hij koopt zijn geld, dan word ik ook Arm, ja. Maar ik doe mee met hem. Ja. Ook al drink ik zelf niet. Op een bepaalde manier doe ik mee. Ja, Ja. dan leid je ook onder. Ja. Absoluut. Dat sleept die de hele familie. Ja, ja. Het sleept de hele familie mee. Ja. Als we gaan even naar vers 29 en we lezen daardoor tot vers 35, zien we nog meer kenmerken. Vers 29 tot 35, wie wil dat lezen? Mag in welke taal ook. Dus. Ja, wil je het lezen? Sister? Quem tem ai, quem tem verdriet, quem tem pleito, quem tem queijo, quem tem herida sem causa, quem tem o corá, esnanco ta cinta ora na largo cubia, esnanco ta baipa curva bia mesclar. No wak bia ora ku eta corá, ora ku eta bria den copa, ora ku eta barra suave sina. Na final eta morde de maneira colegra. E da pica maneira víbora. Boa não lo mira costan estranho e bocura sombro expressar costan perverso. Lo bota maneira rende drumi mei de la mão. Of maneira rende drumi de top de master. Lo bobisa na adalmi mami no ta sinti. Na abatimi mami no tava tasa mis. Que ora lo despierta e ora ei me te volve busca más. Wauw. Dus hier zie je ook, je ziet geruzie. Nou ja, dat heb ik ook zelf gezien. Dat gebeurt echt. Waar alcohol is, daar krijg je heel snel ruzie. Wazige ogen staat hier. Maar er staat ook iets hoe die wijn eruit ziet. Dat vond ik ook interessant. Want hij zegt dat die rood fonkelt. Nou, rood fonkelende wijn vind je nooit bij verse druivensap. Nooit. Want die is gewoon niet doorzichtig. Most is gewoon troebel. Dus dan weet je al dat het hier gaat over wijn. Over gefermenteerde wijn. Maar
het is geen druivensap, want pure druivensap zou troebel zijn en niet rood fonkelend. Dus het is een belangrijk kenmerk wat hier genoemd wordt. Uiteindelijk zie je ook de uitwerking erop. Er staat namelijk, je ogen zullen naar vreemde vrouwen kijken. Nou, inderdaad, bij mensen die een slokje te veel op hebben, die kijken niet meer zo nauw. Zien ze nog wel het verschil tussen een eigen man of vrouw? Dat is de vraag. Ze zien het wel, maar ze reageren niet altijd zo. En er staat, je hart zal verderfelijke dingen spreken. Je bent als iemand die in de zee is. Nou, de zee is altijd in beweging. Nou, dat is wat je dan krijgt, hè. En ze zeggen, ze voelen niet zoals normaal. Ze voelen niet als normaal. Dus ze sloegen mij, ik voel helemaal niks. Dus, en dat is ook echt zo. Ze merken echt, iemand die stom dronken is, die merkt helemaal niks. Ze zijn trouwens ook loodzwaar. Die mensen die dronken zijn, die zijn loodzwaar. Die geven voor geen meter mee. We hebben het 1 keer gehad. Ja, echt. Nee, echt. Ik heb heel veel te maken gehad met alcohol. Want ik heb in mijn familie meerdere gevallen gehad van alcohol. Mensen weten echt niet wat ze doen. Ik heb het 1 keer heb ik het meegemaakt dat die persoon, die was zo stom dronken. Die viel gewoon door de trapleuning naar beneden in een bloempot. Op zijn kop. Wauw. Serieus. Dus ze weten echt niet wat ze doen. En dat is ook wat je leest in Jesaja. In Jesaja 29 vers 9. We gaan er niet helemaal naartoe, want er zijn heel veel versen in deze studie. Maar als u het wilt, kunt u het wel opschrijven. Jesaja 29 vers 9, dat brengt naar voren dat zwalken wat die mensen doen. Ze hebben geen controle meer over hun bewegingen. Maar ze kunnen wel de hart vinden. Dat ligt eraan. Niet altijd. Niet altijd. Oké. Goed. Nou, nu hebben we dus een aantal kenmerken gelezen van deze verkeerde wijn in het Oude Testament. Nou gaan we eens een voorbeeld kijken naar het Nieuwe Testament, Efeziërs 5. En dan mogen jullie mij eens vertellen welk woord jullie opvalt. Ben ik heel benieuwd. Efeziërs 5, vers 17 en 18. Wie wil die lezen? Sebastian, you would like to read it? Wherefore be ye not unwise, but understanding what the will of the Lord is. And be not drunk with wine, wherein is excess, but be filled with the Spirit. Oké, vraagje. Wat voor woord valt jullie op? Wat in die andere ook stond. Onverstandig? Ja, het woord onverstandig. Hier staat unwise. Hè? Ja, in Engels betekent het unwise. Ja. Hè? Dus onverstandig. Dus weer komt dat stukje wijsheid komt hier naar voren. Dat is heel interessant. En er staat hier nog een heel interessant woord. Er staat namelijk, word niet dronken van wijn, waarin losbandigheid is. Nou, dat woord losbandigheid betekent hier, als je kijkt in het origineel, het betekent dat je niet gered bent. Je bent in een ongeredde toestand. Dat is heel gevaarlijk. Dus je ziet hier, wees niet onverstandig. Het is niet Gods wil dat we dronken worden van wijn.
Nou is het zo dat we komen een interessante, maar ook een lastig stukje tegen in Timotheus. 1 Timotheus 3. En hetzelfde stuk kom je trouwens ook tegen in Titus. Maar we gaan even naar 1 Timotheus. Welke, 1 Timotheus 3. Ja. En dan vanaf vers 2. Daar zien we dat het gaat over opzieners. Mensen in de gemeente, leiders in de gemeente. En wat staat er in vers 3? Wat mag hij niet zijn? Niet genegen tot wijn. Ja, precies. Hier staat bij mij niet verslaafd aan wijn. Is er nog iemand met een andere vertaling? In ieder geval, dus hier in Engels staat niet gegeven aan wijn. Hij moet gewoon geen wijn gebruiken. Het grappige is, en daar heb ik nog niet helemaal een ding. Je vindt een heleboel kenmerken. Hij moet gastvrij zijn, hij moet bekwaam zijn om te onderwijzen, hij moet niet vechtlustig zijn, hij moet goed leiding geven in zijn eigen huis, enzovoorts, enzovoorts. Hij mag geen pasbekeerde zijn, staat er, enzovoorts, enzovoorts. Maar in vers 8 staat er, de diakenen moeten evenzo eerbaar zijn, niet met 2 monden spreken, niet verzot zijn op veel wijn. Dus wat zeggen een aantal mensen? Ja, maar een beetje mag wel. Ja. Dus wat kun je daarmee? Dat is een lastige. Want je kunt het uit de grondtekst, kun je het niet bewijzen dat, om welke type het gaat. Dat kun je uit de grondtekst niet bewijzen. Het enige wat je je wel kan voorstellen is dat je de totaliteit van het advies wat de Bijbel geeft over wijn en wat het doet, dat je dat daarin mee moet nemen. Want als iemand drinkt, dan is die geen goede leraar meer. Kan zo iemand, dat dubbeltongige, ga je automatisch krijgen als je gaat drinken, als je alcohol gaat drinken. Maar vanuit de grondtekst kun je het niet bewijzen. Dus je moet het echt uit de context halen. Dan is er nog 1 categorie die genoemd wordt. Dus we zien de opzieners, we zien diakenen. En er is er nog een categorie, want nu denken de vrouwen natuurlijk, wij hebben hier niks mee te doen. Dit zijn allemaal mannen, dus wij hebben daar niets mee te doen. Nou gaan we eens naar Titus. Als je even verder leest, Titus 2, vers 3, dan gaat het over vrouwen. Er staat hier, evenzo moeten de oudere vrouwen in hun gedrag zijn zoals het heiligen past. Geen kwaadspreeksters, niet verslaafd aan veel wijn, maar leraressen van het goede. Dus hetzelfde principe wat je eigenlijk vindt, zie je ook voor vrouwen. Er is nog een aspect. We hebben al een heleboel lichamelijke tekenen gezien van als je wijn gebruikt, wat er dan gaat gebeuren. Maar er is ook nog een ander aspect hieraan. Dat gaan we zien in Habakuk.
na Nahum. Habakuk hebben we dan. Hoofdstuk 2, vers 5. Wie wil dat lezen? Een van jullie misschien? Ja? Habakuk 2, vers 5. Yes. Ja? En ook omdat hij trouweloos handelt bij de wijn en een trots man is, maar hij zal niet slapen. Hij die zijn keel wijdt, openspert als het graf, en net als de dood is, die niet verzadigd wordt. Hij die alle heidenvolken bij zich verzameld heeft, en alle volken bij zich bijeengebracht heeft. Ja, je ziet in ieder geval het aspect van trouweloos handelen. In het Engels staat hier, he transgressed by wine. Het staat er ietsje duidelijker in het Engels dan wat we hier in het Nederlands zien. Maar één ding is, het leidt tot ontrouw worden jegens God. Als we gaan even in hetzelfde hoofdstuk, vers 15 en 16. Wie wil dat lezen? Which chapter? Same chapter, chapter 2, Habakkuk 2, vers 15 en 16. Ja? Wee hem die zijn naaste te drinken geeft, u die uw vergif daarom toevoegt, en hem ook dronken maakt, om uw naaktheid te aanschouwen. U bent eerder met schade verzadigd dan met eer. Drink ook zelf en laat uw voorhuid zien. De beker in de rechterhand van de Heere zal op u overgaan. Schandelijk braaksel over uw eer. Wauw. Dus hier zie je dat we ook praten over de negatieve vorm van wijn. Want wat is het eindresultaat? Om de naaktheid van iemand anders te zien. Dat is het eindresultaat ervan. En je ziet ook dat er staat, wee. Wee hem die zijn naaste te drinken geeft. Nou, let op. Het is dus niet alleen maar zo dat je zelf geen alcohol drinkt. Maar ook mag je je naaste niet te drinken geven. Daarom zie je, ik weet niet hoeveel van jullie gedoopt zijn. Maar in je doopgelofte heb je, als het goed is, gehad dat je ook geen alcohol mag verkopen aan anderen. Dat is onder andere gebaseerd op dit vers. Dat je anderen geen vergif te drinken mag geven. Ik had een man bij ons in huis voor een tijd en hij kwam van Slowakije. En op een dag, toen nodigde hij mij uit. En toen zegt hij, moet je eens kijken Naomi wat ik hier heb. En ik zeg, nou wat dan? Nou zegt hij, kijk maar eens. En wat nam hij? Toen had hij een fles wijn, haalde hij tevoorschijn. En hij zegt, kijk eens, zegt hij, dit is hele goede kwaliteit wijn, zegt hij tegen mij. En weet je, hij zegt, hij zegt, dat bewaar ik, want hij zegt, dat drink ik alleen maar met mijn familie en beste vrienden. Ik zeg tegen hem, jij bent ook wel een grapjas. Ik zeg, dan moet je voorstellen, je familie komt, je vrienden komen, je beste vrienden. Ik zeg, en dan doe je die fles open. En dan pak je een glas. En dan giet je die wijn erin. Ik zeg, en dan zeg je glazen tegen elkaar op een goede gezondheid. En je geeft die ander vergif te drinken. Kan toch niet? En hij werd heel erg bedenkelijk toen ik dat zei. Maar hij is er wel verder over na gaan denken. En ik weet niet meer precies hoe lang het duurde, maar er ging een hele periode overheen. En toen kwam ik hem weer tegen. En toen zei hij, Naomi, ik heb de wijn weggedaan. Ik ga geen alcohol meer drinken. En hij heeft echt zijn leven veranderd.
Dus soms dan ligt het in hele simpele dingen. Je moet mensen soms aan het denken zetten. Want het is, ik bedoel, je gaat toch niet zeggen op je goede gezondheid en je geeft die ander vergif. Kan toch niet, dat is een tegenstelling. Ja, het kan niet. Dus in ieder geval, laten we eens even kijken naar een aantal voorbeelden in de Bijbel. Hoe mensen werden beïnvloed door de verkeerde soort van wijn te drinken. De eerste die we tegenkomen is in Genesis. Genesis 9. Wie kent dit stukje? Wie kent deze verse? Waar gaat het hier over? Het is geen Noach, het is Abraham toch? Over wie gaat het hier? Over Abraham toch? Of Nee, over Noach. Het ging over Noach. Nou, wat was het probleem met Noach? Wat had hij gedaan? Hij heeft de hele opbouw van druiven dingen. Ja, precies. Precies. Ja, en ging van drinken en toen was hij helemaal dronken. Nou, ik zou je zeggen dat hij alleen een wijngaard plantte, dat was nog niet zo erg. Als hij nou maar gewoon de druiven had gegeten, dan was er niet zoveel gebeurd. Maar er staat, hij dronk van de wijn en werd dronken. Vers 21. En wat deed hij met zijn dronken kop, zouden wij zeggen? Hij ontkleedde zich. Hij ging naakt in zijn tent liggen. Zie, en daar is hier weer die link met die naaktheid die we hebben gelezen. Hij ging bloot in zijn tent liggen. Nou, dat is één ding. Maar nou kwamen zijn kinderen. Nou, wat ga je nou doen? Wat verwacht de Heer van kinderen? Als je leest in het Oude Testament, en dat is een andere studie, dat zeg ik er even bij. Maar als je dat onderzoekt, dan zie je dat kinderen mogen niet zomaar de naaktheid van hun ouders zien. Dat is niet beleefd. Dat kan niet. Tegenwoordig doen veel ouders het. Ze gaan met hun eigen kinderen onder de douche en noem maar op. Maar als je de Bijbel leest, dan kan dat niet. Ja, ouders moeten met respect door hun kinderen worden behandeld. En je ziet hier dat twee kinderen, de een die begint te ginnegappen als hij zijn vader zo in die tent ziet. En die anderen die daarvan horen dat dat zo gebeurd is, die pakken een deken en lopen achterwaarts om hem niet te zien en bedekken hem met die deken. En wat was het resultaat? Hoe reageerde God daarop? Wie weet dat? Hoe reageerde God daar nou op? Op hoe het verschil, hoe die kinderen daarmee omgingen. Noah zelf die zei, jij bent vervloekt en die anderen worden gezegend. Ja, precies. Die een werd vervloekt en die anderen werden gezegend. Ja? Sterker nog, die een die zou de knecht worden van die anderen. Vanwege dit. Dus het heeft vaak hele verstrekkende gevolgen. Ja? Goed, was het een fantastisch voorbeeld van Noach? Nee. Maar het feit dat de Bijbel deze dingen noemt, is omdat die mensen die het gered hebben met God, uiteindelijk, en die een groot werk voor hem gedaan hebben, heeft hij niet gespaard om ook hun zwakheden te noemen. En dat is iets moois van de Bijbel. Want dan is er voor ons ook nog hoop. Ja? Dus het was geen goede zaak dat hij dit deed. Maar dat is wat het is. Dan hebben we nog een voorbeeld in Genesis. En dat is in Genesis 19. Jij hebt een vraag? Want volgens mij herinnerde ik ook, want ik dacht eerst toen ik deze gebeurtenis las, het kan zo zijn dat je de tent binnenloopt en je ziet per ongeluk je vader. Dat kan, dat kan. Maar volgens mij had ik in de Geestelijke profetie gelezen dat het zo was, dat Shem dus
naar zijn broers ging, maar dat hij het op een bespottende manier zei. Absoluut. Want papa is dronken, hij zit naakt in de tent. En op die manier had hij het dus gedaan. En daarom was het de consequentie dat hij vervloekt werd. Dat is hij waar. het op die manier deed. Hij inderdaad, de manier zoals hij daarmee omging, was heel verkeerd. Hij bespotte zijn vader. Ja. Dat is waar, heel Bij zijn goed. eigen broers. Ja, klopt. Nou, we zien hier nog een ding en daarin zie je dat seksuele zonden het gevolg zijn van wijn in heel veel gevallen. Het voorbeeld hier is over Lot. Wat gebeurde er met Lot? Wie kent dat verhaal? Wie kan dat kort vertellen? Waar ging dat om met Lot? Hij was dronken en die twee dochters van hem zeiden, oh, we moeten nog kinderen krijgen. Dus, Waarom deden ze dat eigenlijk? Wat was nou de motivatie van die dochters dat ze dat deden? Waarom? Waarom wilden ze nou zwanger worden van hun vader? Wie wil nou zwanger worden van hun eigen vader? Misschien dachten ze krijgen geen man. Ja. Nee, ja, inderdaad. Een moeilijke periode. Ze dachten inderdaad dat ze geen man zouden krijgen. Waarom dachten ze dat? Ze waren uit Sodom weg. Ze waren uit Sodom weg en ze waren in een eenzaam gebied. Daar waren ze niet gewend. Ze waren gewend in de stad te wonen. En nu waren ze in een heel, eenzaam gebied. En ze dachten, wij krijgen toch geen man. En toen dachten ze, weet je wat, we maken onze vader dronken en dan kunnen we allebei zwanger worden van hem. Dan hebben we tenminste nog kinderen. Nou, dat liep niet heel erg goed af, want wie kwamen daaruit voort? Je ziet hier in vers 37 en 38, zie je dat die kinderen die daaruit voortkwamen, uit deze rare situatie, dat de Moabieten en de Ammonieten werden. En beide waren vijandige volken voor het volk Israël. Ze werden een pest voor het volk, in plaats van tot zegen. Zie je dat? Uit een kromme situatie krijg je niet iets goeds. Dat is wat je ziet. Nou, hebben we nog een interessant voorbeeld. Dan gaan we door naar Exodus. Exodus 32. Wat gebeurt er hier? Hier wordt er een feest aangekondigd. Voor de Heer nog wel. Het is wel een heel apart feest. Zulke feesten waren niet gebruikelijk in Israël. Maar wat gebeurde er op die dag toen ze feest voor de Heere zouden vieren? Laten we eens even kijken, vers 6 en 7. Wie wil dat lezen? Exodus 32, vers 6 en 7. And they rose up early on the morrow. And they rose. In mijn Bijbel zegt het rose. Up early on the morrow. And offered burnt offers and brought peace offerings. And the people sat down to eat and to drink and to rose up to pray. And the Lord said unto Moses, Go, get thee down for the people which thou broughtest out of the land, brought out of the land of Egypt, have corrupted themselves. They have corrupted themselves. Wat hadden ze gedaan? Ze hadden het gouden kalf, gingen ze aanbidden. Met eten en drinken en ze gingen feest vieren. Ja, en ze gingen spelen, staat er daarna. Nou, als je het commentaar leest van Sister White op dit stukje, zie je dat ze gingen dansen en alles, maar dat zelfs de rechtvaardigen vertrapt werden onder hun voeten. In het totaal. Dus het werd ene grote afgodische
zooi. Dus wat van eten en drinken dat geweest is, heb ik ook mijn vraagtekens over. Wat heeft hun zo negatief beïnvloed dat ze dat gingen doen? Heb iemand daar gedacht over? Nou ja, je ziet het vandaag de dag ook. Als je naar een festival gaat of een feest. Je hoort het ook op het nieuws wat voor verschrikkelijke dingen er allemaal gebeuren onder mensen die onder de invloed zijn. Ja. Dus het blijft zich afspelen. Het blijft zich afspelen, inderdaad. Nou, in Job, we gaan even iets verder. Een testimonie van mezelf Ja, is, ik was altijd de bok, maar op een of andere manier zat ik ook samen met hun bij de politiebureau. Dus dat is iets, als je met mensen die dat doen omgaat, je bent hetzelfde, er is geen verschil. Dus je kan niet twee God dienen. Je dat kan is niet waar. met zulke vrienden omgaan en ook nog Sabbatkind zijn. Dat gaat niet. Dus ja, dat had ik moeten leren. Er zijn inderdaad veel mensen die dat hebben moeten leren. Ja. Ik ken één predikant sowieso, maar hij was niet bekeerd op dat moment. En hij ging naar de bar en hij dronk ook en noem maar op enzovoort. Maar op een gegeven moment was het zo dat hij uitgenodigd werd bij een familie om daar te eten. En dat sprak hem wel heel erg aan, want ja, het leven wat hij leefde, een goede warme maaltijd, at hij zelden. En op een gegeven moment, toen hij werd uitgenodigd, maar iedere keer als hij bij die familie kwam, dan zei die familie, je bent net op tijd voor bijbelstudie. En hij dacht, weet je, volgende keer als ik nou ga, want ik wil wel lekker eten daar, ik kom gewoon ietsje later, dan is de bijbelstudie al voorbij. Maar ja, toen kwam hij daar en hij was nu een half uurtje later en zei ze, je bent net op tijd voor bijbelstudie. En in ieder geval, toen dacht hij, nee, dus er zit niks anders op. Ik zal dus deel moeten zijn van de bijbelstudie. Toen dacht hij, goed, dan ga ik bewijzen aan deze christenen dat ze geen gelijk hebben. Dus hij schafte zich een Bijbel aan. En hij dacht, ik ga bewijzen dat wat ze zeggen niet klopt. En dat wilde hij bewijzen, dus hij had een Bijbel aangeschaft. En toen ging hij naar de bar. En toen had hij hier zijn bier. En hier had hij de Bijbel. En die Bijbel die begon steeds meer tegen hem te praten. En op een gegeven moment toen dacht hij van, toen zat hij weer eens zo, had hij weer bier en de Bijbel. En toen kreeg hij echt van, nee, die twee gaan niet samen. En hij klapte de Bijbel dicht en dronk zijn bier op. Maar uiteindelijk, die Bijbel die bleef tegen hem praten. En uiteindelijk is hij verder gekomen, want hij is predikant geworden aan het eind. Maar wat je zegt, is wel waar. Je realiseert je dat die twee niet samen gaan, uiteindelijk. Mijn bijnaam was altijd Fatima, want ik deed niet altijd wat hun ook deden. Dus ik was, je probeert samen te zijn, maar het lukt niet. Er zit toch een verschil. Er zit Als dat niet dingen. in jou zit, ga je het ook niet doen. Dus, en ja, ik had een oom die overleden was aan te veel alcohol drinken. En als een kind van 9 is dat een trauma voor de rest van je leven. Dus als je dat voor je neus staat, dan ga je het ook niet innemen, want je weet al de eindresultaat. Dus ik ging hun preken dat ze dat niet moesten doen, dus ik kreeg de bijnaam Fatima. Maar ik was altijd de bok, maar ik zat ook in het politiebureau samen met hen. Dus, ja, ook al was ik niet dronken. Dus. Je bent in hun gezelschap. Dat is ook wat de Bijbel zegt. Hè? Niet met hun aanzitten die wijn drinken. Don't be with winebibbers. Is het... En dat is ook een groot probleem van Gods kinderen. Dat wij omgaan met ongelovigen.
En dan denken we, nee ja, Gebeurt niks. Maar de meeste keer als je in de Bijbel, Oude Testament, die gingen niet de pad van God, dan gaan ze de andere volken nadoen. Dus met andere woorden, je hoeft je niet te schamen of je hoeft je niet om standvastig te zijn. Nee, ja, om apart te zijn voor hun. Dat is het beste. Ja. Maar ja, dat brengt de volgende vraag met zich mee. Wat is veilig? Wat is veilig? Dan gaan we naar de Heer, wanneer ik dit zeg. Ja, dat is veilig. Kijk, als je zegt... In je jonge jaren. Veilig, je kunt niet zeggen, alcohol is nooit veilig. En als je kijkt, artsen kunnen zelfs niet definiëren heel precies wat veilig is. Want wat voor de een veilig is voor de ander nog lang niet veilig. Als iemand namelijk een achtergrond heeft van alcohol. In mijn familie heb ik ook veel met alcohol gevallen. Ik had een overgrootopa, die was een dronkaard. En zijn kinderen, en dat is een oom van mij, die weet gewoon dat hij geen druppel alcohol mag drinken. Want op de dag dat hij dat doet, kan hij niet meer stoppen. En dat is het probleem als je dit als erfenis hebt meegekregen in je genen. Dan is voor jou 1 druppel al niet veilig. Bovendien is het draadje erg dun, want waar zit precies de overgang? Want heel veel mensen zeggen van, ik ben alleen een matige drinker, komt goed enzovoort. Maar waar is de overgang waar je op een gegeven moment te veel hebt? Waar je toch dronken wordt. De duivel zorgt ervoor dat je te Dat je te krijgt. Dus je kunt niet zeggen van het is veilig. Bovendien, die term matig is ook heel erg misleidend. Misschien komen we daar later nog een keertje op toe. Want matige drinkers hebben net zo goed heel veel problemen, gezondheidsproblemen. Want er zijn veel meer matige dan zware drinkers. En de meeste problemen komen onder matige drinkers voor, niet onder zware drinkers. Zware drinkers ook, maar matige drinkers ook een hele berg gezondheidsproblemen. We zullen er nu niet aan toekomen, maar misschien in de volgende les, dan kunnen we een keertje die dingen bekijken van het verschil met matige en zware drinkers en wat dat doet voor je gezondheid. Maar ik heb 1 neef, die was nog geen 30 jaar geworden, die stierf aan levercirrose vanwege alcoholgebruik. Dus ik heb een oom gehad, die heeft keelkanker gekregen door alcohol en door roken. Dus we hebben het behoorlijk in onze familie gehad. Dus... Elke glas dat je drinkt, rook je ook een sigaretje door. We zijn vrienden van elkaar. Ja, dat is waar. Dat is waar, ja. Goed, we hebben nog een interessante tekst in Joël. Joël. Maar welke was in Job dan? Job, oh ja, Job hadden we nog niet gelezen. Bij Job 1, vers 13, daar staat dat de kinderen van Job wijn dronken. Hoe liep het af met al die kinderen? Job 1, vers 13. Weet je, Naomi? En dat is het probleem. Omdat we zeggen, ja, maar de Bijbel zegt dat je mag wijn drinken. Kijk, nu gaan we naar Job 1 kijken. Kijk je hoe het met die kinderen afgelopen is. Wat een goed voorbeeld. Wat is er met al die kinderen gebeurd? Ja, maar mensen gaan kijken naar, ja, de Bijbel zegt dat je een beetje wijn mag drinken, hoor. Als je kijkt, er staat gewoon, diegenen die wijn gebruiken, en vooral die wijn die in Spreuken beschreven is, die rood fonkelend in het glas zit.
als je daarover kijkt en je gaat dat doen, dan staat er niet bij, als je een beetje drinkt, dan ben je een beetje wijs en anders ben je onwijs. Dat staat er niet. Er staat gewoon mensen die daardoor misleid worden, zijn niet wijs. Dus mensen die kunnen altijd, als ze willen, een handvat vinden om zichzelf goed te praten. Maar van de kinderen van Job staat dat ze feesten en dat ze dronken. Maar uiteindelijk geen van die kinderen heeft het overleefd. Nee, maar ik zeg, het is niet door hen te doen deze keer. Niet door hun toedoen, dat is waar, maar je ziet wel dat er geen zegen... Het is niet een verhaal waar zegen op rust. Ja? En je ziet ook dat Job zich terdege daarvan bewust was, want hij bidt dat God zijn kinderen mag vergeven. Zie je? Dus hij is zich wel bewust dat wat ze uitstukken, dat het niet goed is. Nou, in Joël zie je een heel apart vers. In Joël 3 vers 3. Dank je. Joël 3 vers 3. Daar hebben ze het over. Ze verkopen een meisje voor wijn om te kunnen drinken. Ze verkopen een meisje, hier staat, ze hebben het lot geworpen over mijn volk. Ze geven een jongen voor een hoer en verkochten een meisje voor wijn, zodat ze kunnen drinken. Ja. Verschrikkelijk vind ik dat. Wat houdt het in? Wat zie je hier gebeuren? Oh ja. Joel 3:3. Dus ze hebben gewoon meisjes. Dus als ik heb een paar dochters en omdat ik ben zo dronken, dan verkocht ik mijn dochters om wijn te krijgen. Precies. De jongens ook. Bij de jongens worden ook verkocht. Maar ik zal je zeggen, het punt is, wat je hier ziet, is dat ze gaan over lijken. Als ik het even zo mag zeggen. Want die verslaving is zo sterk, dat ze moeten het hebben no matter what. Maar Dat. het geldt ook niet alleen voor wijn, want je ziet het ook in die marijuana en Ja, hetzelfde principe. Hetzelfde principe. Maar je ziet het hier specifiek. Hè? Nu gaat het thema over wijn. Maar je ziet hier wat er gebeurt. No matter what. Moeten ze het hebben. Goed. Amos. We gaan naar de tekst in Amos. We komen niet aan het eind sowieso. Want er zijn heel veel interessante dingen over te zeggen. Maar dat geeft ook niet. Liever in diepte studeren, dan weten we waar we het over hebben. Ja? Nou, even kijken hoor. Let op wat er hier gebeurt. Het is een hele interessante tekst. Amos 2, vers 6 tot 8. Wie wil dat lezen? Amos 2, 6? 2 vers 6 tot 8. Thus saith the Lord, for 3 transgressions of Israel, and for 4 I will not turn away the punishment thereof, because they sold the righteous for silver and the poor for a pair of shoes. That hand after the dust of the earth, and on the heads of the poor, and turn aside the way of the meek. And a man and his father will go, and unto the same maid, to profane my holy name. And they lay themselves down upon clothes laid to pledge by every altar, and they drink the wine of the condemned in the house of their God. Zie je dat? Dus hier zie je ook, dit zijn mensen die zich van God of gebod niks aantrekken. Maar, staat er, ze strekken zich uit op kleren die zij in onderpand hebben, dus wat niet van hun is. En naast elk altaar. Wat betekent dat? Ze hebben wel een vorm van godsdienst, maar echt gehoorzaam aan de Heer zijn ze voor geen meter.
Zie je dat? Dus ook mensen die een religieus jasje hebben, ja, kunnen de meest vreselijke dingen uithalen. Ja, ook onder invloed. En als ik eventjes... Ik kwam een keertje een vrouw tegen in een winkel en die vrouw die zei tegen mij, want we kregen het zo over de wereld en ik zeg gewoon, nou, ik ben blij dat ik God ken. En zij zegt, ik moet van God niks hebben, zegt ze. En nog minder van degene die zich zijn knechten noemen. Wat bleek, ik zeg tegen die vrouw, ik zeg, oh ja, ik zeg, waarom dan? Hè? Ja, zegt ze, ik ben vroeger misbruikt door priesters, zegt ze tegen mij. En ze zegt, ik vertrouw helemaal niemand meer. Zie je? Ik ken Dus, pastoors die mijn eigen familie verkracht. Ja. En daarom was ik ook zo tegenhouden van pastoor, want niet iedereen is geloven, want je kan van iedereen praten, maar zelfs die mensen in de kerk kan je ook niet geloven. Het punt is, wat heel erg is dat iemand die drinkt en ten koste van anderen, wat hier beschreven wordt, en zoals wat die vrouw heeft meegemaakt en noem maar op, dat mensen iemand die in Gods werk staat niet zou kunnen vertrouwen, is iets wat heel vreselijk is. Tegelijkertijd wil ik er wel bij zeggen dat Zuster White die waarschuwt, heel specifiek, dat ze zegt, predikanten die zich vrijheden permitteren, die buiten het veld liggen, die God hen heeft aangewezen, mag je als lid niet vertrouwen. Ze waarschuwt er heel expliciet tegen. En dan heeft ze het vooral over predikanten die dus heel vrij met vrouwen omgaan en daar misbruik van maken. Dus je moet op je hoede zijn, daartegen ze waarschuwt ervoor, maar je moet je ogen de kost geven. Niet iedere, ik bedoel, er zijn hele oprechte predikanten en dat is geen probleem. Maar mensen die zich vrijheden gaan permitteren onder de mantel van predikant, wordt tegen gewaarschuwd. Door Zuster White, moet je maar eens lezen. Hebben die citaat? Ik ga hem opzoeken voor u en ik kom erop terug, maar ik heb hem gelezen. Hoe kan je dan, omdat ik heb ook, ik werk bij iemand die ook niks van God wil weten, maar zij moet niet dat verstaan. Hoe kan je dan zo'n persoon dan winnen? laten helpen, laten inzien dat het niet allemaal... Het is heel moeilijk. Het is heel moeilijk, want die mensen hebben een enorm groot vooroordeel. Ik denk dat je alleen gewoon door je eigen levenswandel die mensen misschien uiteindelijk van het tegendeel kan overtuigen. Maar dat ze op een gegeven moment, de Heilige Geest gaat op een gegeven moment vaak wel een bepaalde overtuiging op hun hart leggen. Dat jij wel te vertrouwen bent. En dat is iets wat jij niet kan bewerken, dat kan alleen Gods Geest bewerken. Ja? Alleen Gods Geest kan dat bewerken. Verder niet, want zulke mensen zijn heel, heel diep gekwetst. Ja. Dat hoor je heel vaak. Dat mensen niet meer in God geloven of priester. Omdat je wordt heel veel misbruikt. Klopt. Er zijn zelf documentaires daarover. Over jonge meisjes die misbruikt zijn. En zoals de zus, ik heb ook een klant die ook niks over de kerk wil hebben. Omdat zij ook is misbruikt. Dus het is heel triest dat misbruik heel veel voorkomt in de kerk. Absoluut. Het is misschien alleen dat zijdelings deze mensen op een gegeven moment geholpen kunnen worden. Maar je zult heel voorzichtig, daar heb je echt wijsheid voor nodig van de Heer. Om die barrières te doorbreken. Ja? Ik wil nog kort een paar voorbeelden aanhalen en dan moeten we stoppen. Want de tijd gaat te snel. Wie kent het verhaal van Nabal?
van Nabal. Wie weet wie Nabal was? Nabal was een rijke boer en David en zijn mannen werkten voor hem. En op een gegeven moment, David komt in moeilijkheden en vraagt om hulp. Die vrouw van hem die denkt van, ik ga het er niet op aan laten komen. Die man van mij is een dwaze kerel. Ik ga zelf maatregelen nemen en ik pak een heleboel eten en alles en ik breng dat aan David. Nou, die man, daar kon ze niet mee praten. Waarom niet? Hij was dronken. Inderdaad, dus de man, daar viel niet mee te praten. Dus daar zie je weer, iemand die dronken is, die is in een andere wereld, die is niet aanspreekbaar. Dit gaat duidelijk over verkeerde soort wijn. Want als je de goede soort drinkt, de goede zuivere druivensap, is er niks aan de hand. Maar hij is helemaal van de kaart. En de volgende dag als ze hem vertelt wat ze heeft gedaan, wat gebeurt er dan? Hij was zo boos, maar niet alleen dat, hij stierf. Ja? Goed. Jullie kennen allemaal het voorbeeld van Beltsassar. Wat had hij gedaan? Ja, hij ging drinken, maar wat was zo erg met hem? Waarom was het godslastering? Ik gebruik die bekers. Welke? Van de tempel. Hij had de bekers van de tempel gebruikt en hij liet daar minstens 1000 gasten, liet hij daar gif uitdrinken. Uit de heilige bekers van de tempel. Dat ging ook te ver. En wat zei God tegen hem? Wat was de consequentie daarvan? One thing for people that have been misused by pastors and priests and things like that, it is very important that they can behold the testimony of Christian people that are morally upright. Yes. And eventually, these wounds will ease or to some degree erase because they know that there are people here and there that are morally an example for the world. Yes. And these are the kind of people that we need. Yes. Hij komt nog even terug op het punt van misbruik. Dat morele voorbeelden heel belangrijk zijn daarin. Om weer vertrouwen te krijgen. Ja, dus in ieder geval bij Beltsassar zien we ook dat zijn onderscheidingsvermogen was compleet weg. Hij nam de oorlog die voor de deur stond, nam die niet serieus. Wat was het eind? Hij kwam om in die oorlog. Hij nam niet zijn maatregelen. Dus hij was totaal van de kaart. En iedereen die daarin zat. En iedereen die daarin zat. Ja, die waren allemaal dronken ook. Het laatste wat ik wil aanhalen is Nadab en Abihu. Wie waren dat? Ja. Nadab en Abihu, wie waren dat? Dat waren 2 zonen van Eli. Ja, ik geloof het wel, van Eli. Ja. En wat deden hun? Wat was het probleem wat ze deden? Dat waren priesters. Zij waren priesters. En zij namen wijn. En wat was het probleem? Wat was het probleem omdat ze die wijn dronken? Wat was het resultaat? Ze gingen aan andere vuren. Vuur. Ze brachten vreemd vuur voor het aangezicht van God. Ze wisten niet meer het verschil tussen het gewone en het heilige. En dat was precies waarom priesters gezegd was dat ze nooit wijn mochten drinken. Priesters mochten nooit wijn drinken. En er was nog een categorie die nooit wijn mochten drinken. En dat waren koningen. Mochten ze ook geen druiven eten? Nou, in principe mochten ze wel druiven eten. Maar er staat nergens dat ze geen druiven... Wel de Nazarieten, maar niet iedere leviet had de Nazarite gelofte afgelegd. Dat kun je niet vinden. Yes, dat wil ik even zeggen. Die connectie zie je namelijk, want die zonen van Eli, die sliepen ook met vrouwen bij het heiligdom. Dus die hadden ook allerlei spullen uit wat niet mocht. Dus je ziet weer de connectie, drank en overspel. Yeah, but it's the same connection of a text, my dear, that you brought in Proverbs. That Yes. people who drink wine will go
go to a strange women. Yes, exactly. And again. Yes. Inderdaad. Goed, we moeten hier eindigen. We zijn nog niet klaar, maar dat zien we wel wanneer het wordt vervolgd. Er zijn nog een heleboel interessante stukken. Maar we gaan langzaam, ik ga liever langzaam, dat je weet hoe je het bewijst, dan dat we te snel gaan. Yes? Laten we afsluiten met een gebed. Vader in de hemel, Heer, wij danken u dat we in al deze voorbeelden in de Bijbel mochten zien, Heer, wat de invloed is van verkeerde wijn, Heer. Dat mensen daarvan dronken worden en wat de consequenties daarvan zijn. Heer, alleen voor u is bekend hoeveel mensen slachtoffer zijn geworden van deze vreselijke drank. Vader, hoeveel families daardoor kapot gegaan zijn. Hoeveel mensen in armoede en ellende terecht zijn gekomen. En nog steeds, Vader, zijn er heel veel mensen die vastzitten in deze verslaving. En wij bidden u dat u wijsheid mag schenken hoe deze mensen hulp kunnen ontvangen. Wilt u zo verder met ons zijn, ook in de preek straks. En wilt u het alles zegenen in Jezus' naam. Amen.